Nou, samen hè? Nee, zeker. Er zijn er nog Oh, ik hoor het hartstikke mee. Ja! Goeiedag, een nieuwe vlog. Nee, daar je vlog. En zakenbrood het doet mij? Silke. Bij Silke. En wat doe je hem dan? Stoepkriet. Stoepkriet? Oh, doe als blauw en groen. Wat voor kleur naast toe? Roze en geel. Nou, je hebt hier een hele grote stoep. Zeg je hier wel zetten? Ja. En van met krullen en zelf. Ja, maar wat maakt maatje? Maar niet een henkelpaad. Oké. Maar bij al je fjouwe kantjes. Shit. En dan weer. Hop. Dan moet je straks echt een nieuwe kist. Maar ik kan nog eens een jaar. Laat het tot mij zien. Ik haal vol meer. Tretjen. Eerst. Ik let op. Ja. Go. Toppie. En een nijlem. Haha. Nou, cool man. Zit hier al een mooie zin of? Weet het net zin of een blomker? Blom. Een blomker. Wauw. Alleen ik wil heel veel. Ja. Wil maar eens even drinken? Ja. Zo. Zulke die bloemen mooi. Je moet gewoon weer even zitten. Zien wat om. Zien de matras. Ja. Ik doe even laam, ja. Was doen mijn bed hoor? Daar zit hij. Zo, dat is maar een beeldje in. Dat weet ik gewoon van Silke niet voor even. Dus dat wordt heel leuk. Hé, maar zie je wat er is? Zulke tjitske. Hoi. Zulke tjitske. Hoi. Hey. Op een vlag. Op een vlag. Op de vlag. Ze duurt precies 4 maanden, Zulke. 4 maanden. En wanneer is het kroepen? Het verschilt. Doe wist heel betiert, maar dan ben ik gewoon dat door het heel lang. Doe koest mij het 4 maanden koest door rennen. Waarom een jongen? Maar zaak kom een jonge maand al rennen. Ja. Wat ben je nou aan het ontzitten? Hey, Zulke tjitske had je kreeg best. En die had mijn zaken stoepkriet in. En je had lekker op die camera gehoord, hè? Ja. En we hebben de knietjes zo en we hebben jouw knietjes al ophellen. Hoeveel hebben we nog zaken? Nog draaien. Nog 3 hebben we hoor. Misschien nog even in. Ja, we moeten maar even zien op wat voor verkeerpje kunnen verkeerpje of wij aan. En ons houden we in je. En wat gaan we nou doen? En speelt ze mijn letter. Een speeltje met letters. Had mijn pen nodig. Stift. Zie je maar een mooie kleur stift op. Oké. Zo, we hebben al je papiertjes gescoord, al je kleurtjes. Ja. En op al die briefjes maar je letters. Wel een moment dat man. Ja, dat wil ik wel dan. Maar ik kies wel niet bedenken welke letters, toch? Ja, de U. A. A. Nee, die hier weg al. Oh, helemaal niks. Maar ik moet Peter zelf een beer, dat helemaal niks. De R. De. Oeh, dat is mooi. Van mem. De. De B. De B. En dan de P. De en de Nou, de N. De N. Hartstikke letters in die naam. Maar ik kies misschien hoe je nu bedenken. A. De A. Maar ik zal even een ballon pakken. Hè, want ze gaan, al die letters gaan in een ballon. Ja, en dan blazen we die ballon op. En dan maak je toen een lek prikken. En dan lees je aan alle letters overal. En dan maak je wutjes. Zo straks. Ja. Oké. Dat maakt ze er eerst al in. Is me helpen? Jawel. Ik hoop dat het past. Los maar er nog in je na. Ja, nou, we doen gewoon zo vol erin, dat lukt. Oh, Valt hier. Zo, dat men dit erin. Nog een keer, hè? Ik kijk je naar handen hoor. Ja. Nou, dat we dan P erin. En dan pakken we gewoon
nog een. Vast ik nou ja. Nou, samen hè? Nee, zeker. We hebben nog twee. Ik hoor het als het mee. Wat trillen die handen? Ja joh, met vet stuur joh. Echt? Ja? Zit erin? Ja. Zal ik hem blazen? Ja. Shit, wat een teken over. Hij komt op de loer met me. Hi jullie. Oh, dat lijkt mooi. Oh, wauw. Ik krijg al verder. Kijk eens, Ik krijg al verder, hè? maar hoe maken we het even trekken? Mami, hier zit een dingetje in. Als die hier gewoon mijn val mee staat. Mami, hier zit een sketchie. Shirt. Oké. Ja. Oh. Oké, ik wil witjes maatjes zaken. Ik weet niet meer. Boem. Boem. En nou weer mee. Maar met een witje. Doe ik het. Even zien. Nu wat over die hebben. Ga je nog een A zaken? Ja, hier. Kom je dus maar een A. En een R. Een R. Hier. Ah, ja. En een T. Van Tiffany. Van shit. A. Taart. Taart. Oké. Nog een overwetje. Dan maar stoer weer, meidje. Oeh. Hier. Poep. Ja, en het is eigenlijk een E. Een U. Nu zit er pup. Was poepskrouwen? Nee, pup. Ja, dit is dit pup. Tje, en oe, dat is een O en een E. Tje, dat is zo staat wel maar. Oeh. Zie je dat? Oeh. En doe eerst. Pup. Pup. Misschien krijg ik ook puppy. Dan maken we nog een pup. Zie ik je nog maar? Ik denk dat we dempen. Ja. Dus dit ernaast. En dan nog een... hebben we wel een Y? Puppy. En kies die eigen naam zaken. Jawel. Hoe ben je dat eens? Ho. Zaken. En daar is nog een naam. Maar wat is dat voor naam? Zaken Thomas Zaken Boers. Thomas. Oeh, zou dat wel lukken, Boersma? Gaan we nog een R? Ja. Waar is de Ik R? zeg hem ergens tegen. Ja. Hé, ik sta iets een beetje langer. Zaken Thomas Boersma. Oh, ik doe het. Komt-ie. Ja? Ja. Hey, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je. Zoals u hier blijft, maar zet je hem op de abonneerknop drukken. En u is een blauw toenke omheen jouwen. Hey, ons nog een keer. En waar wit? Want verdomme mij, meidje. Doei!